Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Super Mario Generations. En in deze aflevering gaan we eindelijk beginnen aan Super Mario Galaxy, de derde game van de vijf. Sander, heb je er zin in? Galaxy! Ja, Galaxy. Dat moest. Ja, okay. Ja. Ik start nu de tijd. Oké. Hoe werkt dit? Oh, nee! Waarom? Waarom heb ik twee save-files ook? Boeit niet. Ja, ik wil this planet. I don't caring. Ja, Yoshi, I don't caring. Ja. Dit is een race, gast. Waarom ga je dit lopen doen? Oh, dit is echt heel kut. Play this file. Ja, dank je. De smoesjes beginnen al. Kaboom. Vind jij dit... Nee, dit is fucking kut. In handheld mode was dit nog niet zo erg. Dit is kan ik me herinneren, maar... Ik heb deze game niet vaak zo gespeeld, denk ik. Ik heb hem alleen maar gespeeld. Op stream nog wel. Maar ik kan me dit niet meer herinneren dat het zo was. Maar het zal wel. Ik heb het gevoel alsof ik echt zo moet zitten voor de mensen met de camera. Yeah. Normaal zit ik gewoon, zeg maar... controller bij waar je... Ja... gewoon onder de tafel, zeg maar. Mm-hmm. En dan gewoon een beetje A-pressen. Maar nu moet ik helemaal crazy in gaan lopen doen, Ing. Wow, weet je wat? Die besturing voelt raar. Maar weet je wat het komt? Voor mijn gevoel is Mario veel trager. Ja, de... Heb jij dat ook? Sloan guy. Veel trager dan in Sunshine. Ja, ik heb het ook. Zo. Ik kan me niet herinneren dat ik dat de vorige keer ook zo vond, toen ik deze game speelde. En toen heb ik ook Sunshine. Of Galaxy direct na Sunshine gespeeld. Ja. Ik vind echt nog steeds, en dit gaan jullie horen zolang wij Galaxy of Galaxy 2 doen, maar ik vind echt debiel dat Nintendo niet gewoon in de 3D All-Stars ook even Galaxy 2 hebben meegenomen. Yeah. Wat een bullshit. Like, ik snap het, 3D, hè, 3 games, is leuk voor de titel. Fuck off, had me niet eens geboeid. Normaal zou ik daar ook wel, ja, oh, nu snap ik wel. Maar het heet letterlijk Galaxy 2. Yes. Kom op, heel Nintendo. Sad, heel sad. Kun je dit ook skippen? Nu zagen jullie welke games ik heb gespeeld. Weet je dat ik soort... Maar Sander, hoe gaat het eigenlijk met Omega Ruby, je Omega Ruby serie? Er is niet heel veel meer dan dat er online is gekomen. Ja, vandaag is een video online gekomen. Uh-huh. Veel verder heb ik nog niet gespeeld. Maar ik zit nog steeds op 1 dev. En ik zit nog steeds met een fucking Garbodor die ik uit mijn team wil doen. Maar ik krijg geen goede Pokémon. Oké, en waar ben je nu ongeveer in de game? Ik heb Watson verslagen in... Je hebt echt nog wel ver te gaan, zeg maar. Het is niet dat je bijna aan de volgende serie moet beginnen. Nee. Hoezo? Ik ben gewoon heel erg benieuwd welke serie je nou gaat doen hierna. Ik weet het ook nog niet. Nou, er zijn wel twee coole opties in ieder geval. Wat? Kaizo en? Nee. En Colosseum. Ja, Colosseum? Oh ja, die wist ik ook al. Huh? Ik kan ook? Waarom shake die niet? Bevrijd die toads! Oh, dat is pas later? Dat krijg je pas later, ja. Ik probeerde het ook al, want het schoot een proppelijke Starbit weg. Oh, crazy. Zeer crazy. Heeft help crazy me. Crazy against Sander? Nog een cutscene. Ja. Ja, dat was inderdaad wat ik bedoel. Oh, maar dan lopen we best wel gelijk op. Ja. Ik hoop gewoon dat ik een keer een kans maak met deze game. Ik hoop het ook voor je en ik ben nog steeds van overtuigd dat je bij Odyssey echt een kans maakt. Ik weet niet. Ik ben niet per se heel goed in Mario, hè. Dat vergeet je soms wel eens volgens mij. Oh ja. Nou, ik vind mezelf ook niet per se... Oh, kijk, tegen Justin zou ik het easy afleggen, zeg maar. Want die is echt wel gewoon goed in Mario. Ja. Al moet ik zeggen, ik was wel echt onder de indruk van mijn Sunshine skills. Eerlijk is eerlijk. Ja, dat snap ik op zich wel. Ja.
Ja, dat heb je best wel snel gedaan. Nou was ik natuurlijk ook best wel traag, maar alsnog vond ik je best wel... Ik heb bij sommige levels, bijvoorbeeld dat level waar ik echt net van zei van dit is echt een kut level. Normaal zou ik daar echt gewoon een uur vastzitten en nu had ik hem in één keer gehaald. Ja, dat helpt wel dan, zeg maar. Nee, ik heb wel het gevoel alsof je hem snel gedaan hebt. Ik heb niet het gevoel alsof we heel lang Sunshine hebben gespeeld. Nee. Tegenstelling tot Mario 64, waarbij ik dacht, waar die houdt deze game op? So long, enjoy your flight. Nee, dank je. Yo, is het wel met de KLM? Want ik ga wel alleen met Nederlandse trots. Nee, dat is niet waar. Ik ben zo'n nationalist, maar dat is tegenwoordig ook niet echt meer zo trots om te zeggen, zeg maar. Want dan word je gewoon tussen bedeeld, tussen onder alle wappies die op Geert of Thierry stemmen. Dus ik wil niet haten, maar ik weet niet of ik daar meteen ik wil niet haten, maar bij wil horen. Ja, ik ga even de deur dicht doen. Oh, waar is Sander nu? Je weet het niet. Nee, je weet het wel, want ik heb het net gezegd. Let op, gast. Nee. Echt, jongen. Jongen. Oh! Een konijnie. Een konijntje. En ik maar denk dat het een crazy ass guy was. Zo'n crazy ass starring guy. Starring. Luma. Starring konijntje. Snap je? Want het een ster is. En hij is konijntje geworden. Oh, ik moet hem vinden. Moet je hem vinden? Oh, ik snap het dan niet. Ja, maar dat is echt kut ook. Gaat mijn kat nu... Oh, net helemaal mijn deur dicht gedaan. Nu gaat de kat zeggen van... Yo, ik ging, weet je nog dat je net weg ging? Ik wil terug eigenlijk. Mag dat? Ja. Ik hoop echt niet dat jullie dit horen. En anders... Je weet wel dat het mijn kering is. Miauwing. Hoe heb je miauw voor de games in. Wie doet die miauwing? Oh, dit is zo'n gouden. Moet ik... Wat? Dat zou ik wel grappig vinden als je een Engelse kat had. Nou... Dat is zo'n miauwing. Britse kort. Nee. Oh, dit... Ja, yeah, I knew I shouldn't have hidden in the crater. Waarom ga je dan ook hidden in the cratering? Dat die een losering is. Ik weet ook niet waar ze hidden. Ja, krap. Ik weet het nu wel. Krap. Slaap. Oeh, daar is Mister met de echte staring. Ik weet ook niet of je die per se alleen moet pakken. Nee, moet allemaal. Pak ze allemaal! Pokémon. Mario. Pocket the monster. To catch them is my real. Black tu, invite tu. Yo, you canning that you panning? Fuck. I'm canning this. Cat! Cat! Howing hopping. Ik zou zeggen, doe hem tussen de deuring. Nee. What the fuck? Some cat bullying! What the freaking? Nee, dit is crazy. Ik ga niet meer opnemen met je als je zo doet. Dit is maar een grapje, Ink Sandering. Dat zeggen ze allemaal. Dat klopt, ja. I can't believe I let myself get caught. Waarom doe je het dan als je het niet gelooft? Jij vuile bitch, dit. Dat vind ik crazy. Ik heb nog steeds geen ster, we zijn inmiddels al 10 minuten bezig bijna. Nog steeds geen ster. Ik ook niet, dus het mag. Very staring. To catch them is my real test. To train them is mijn kus. Oké, als jij trainen wil kussen. Oké. Okay. Wow, hoezo kan hij nou weer geen back? Welke trainer wil je kussen? Helemaal geen. Mist hij? Nee. Oh. Nu, dat is ook het goede antwoord, want ze zijn allemaal 10. Ik heb je door. Shit, hij heeft me door. Abort mission, abort mission. Ja. Hoe oud zou Flannery zijn? 13. In de anime. In de anime is volgens mij 13.
Lul nu. Of maak je geen grapje? Nee, volgens mij is het echt zo. Nou, misschien 15, maar volgens mij... En dan al een gymleader? Ja. Want haar opa is dom. En die ging de wereld doorreizen. Yo, kabooming. Ik ga naar zo'n... Ken je dat galaxy? Sandra, je loopt voorin. Hoe kan dit ding? Planeting. Ik voel vals speler aan. Ja, dat mag ook wel. Hé, hey, de vorige keer liep ik ook voor, volgens mij. Bij ja, 64 bij ook. Ik. Ik ben nee, wacht. Nee, je hebt alleen bij Sunshine denk ik niet voorgelopen. Maar verder bij alles. Nou, was er ook niet zo heel veel andere keuzemogelijkheden. Maar wel leuk dat je het... 64 en bij deze. Dan heb je gewoon meer voorgelopen. Dat, is, dat zijn twee keuzemogelijkheden. Maar hé, hey, ik word Daring. Sandring, you are not aardiging tegen mij. Het Kabooming! Nog een keer naar een ander eiland. Oh, bij deze gaat dit zo goed zijn, want ik kan zo vaak die Kabooming doen. Dat vind je fijn, hè? Ja, dat vind ik wel fijn, hè? Moet je hier al die Goombas? Ik weet het niet. Dat ga ik niet. We zijn hier in een racing. Ah. Ik vond je bij Sunshine toch leuker. Ja, toen wist je al dat je ging winnen natuurlijk. Inderdaad. Wat yo? Motherfuckers. Mario, what the fuck was dit? Voor besturing. Wil je ook besturing? Yo, dat is een Engels leenwoord. Oh, get me out of here. One of those enemies have the keying. Just run into them, man. Oh, precies de laatste. Ja, nee, precies. Natuurlijk. Dat is precies wat ik al doe. Die kat die gaat wel wild. Die do be wilding. Oké, nou, transform maar eventjes. Ik wil nog wel voorblijven. Oeh, hij doet echt die transforming. Ik zou heel graag een keer met jou Metabot spelen. Die game. Die game is best ik heb leuk. Die game nog nooit gespeeld. Nou, ik al zo lang geleden dat ik waarschijnlijk geen voor. Nou, dan moeten we gewoon geen race. Überhaupt geen race meer. Maar. Co-op, man. Ik weet er ook niet zoveel veel meer van. Maar het is wel een leuke game. Je hebt ook natuurlijk veel minder levens in deze game. Oh, een huge one. That's what she said. Bij jou ook? Jij maakt het altijd zo hard. Ik had het bij mij. Kijk, dat ze dat bij mij zeggen. Maar bij jou? Wat een haat is dit. Ik ken deze haat nee. Ja, maar kijk, bij mij. Er moet gecompenseerd worden, weet je wel. Dan heb je de eerste ster. Heb jij al de eerste ster? Ik kwam wel weer achter. Er komt dat ik die laatste guy niet had gezien. Dat is niet handig. Ja, find the thing to stop the machining. I'm trying in. Ja, ik weet wat ik moet doen. Hoezo ga je tegen me praten, gozer? Ja, praat tegen mij? Jij komt hier praten tegen mij? Jij weet niet wie ik ben. Zoals sommige dat mensen zeggen. Ik ben wel Sam. Maar jij gaat dus donderdag ook niet meedoen. Ook niet voor alleen donderdag in ieder geval kijken hoe het... Ik heb geen idee waar het over gaat. Oh, voor die Pixelmon ding. Omdat we het daar offscreen over hadden. Donderdag is de morgen. Dan is de grand opening volgens mij. Ik heb geen idee, ik heb ook geen uitnodiging gekregen. Nee, ik ook niet. Ik zei, oeh, that's interesting. En toen gewoon een like van Simon. Maar ja, dat is. Ja, ik weet ook niet wat, of die dan zo doet ze van, yo. Maar Simon was het nu al aan het streamen? Nee. Hij was Pixelmon aan het streamen. Ja. Echt? Ja. Crazy guy. Hoezo wist ik het überhaupt niet? Ja.
ook niet. Maar ik was op jou aan het wachten toen jij zei van ik ben over kwartiertje terug. Toen was je over 3 kwartier terug. Toen was ik weg. Oh, het is een pijn, man. Hé, hey, ik was laatst ook bij jou in de stream een kwartier te vroeg. Dat klopt. Daar heb ik ook niet aan. Nee, dat was hartstikke fijn. Oh, you hating. Zo much. Oké. Ik heb deze game wel nog recentelijk gespeeld. Ja, Super Mario Sunshine. Ook, maar wel minder recentelijk. Want ik heb deze later gedaan. Ja, ik heb deze heel eventjes gedaan, zeg maar. En toen ben ik wel gestopt. Dus ik heb hem op deze console nog niet uitgespeeld. Oh, ik wel. Maar op de gewone, op de Wii heb ik hem wel heel vaak gespeeld. En op de computer. Ik op de computer en op de Wii niet zoveel. Want ik had altijd de nummer 2. Nee, ik heb ook wel nummer 1 gehad. Ja, die hebben we toen geleend van een kennis. Of kennis van mijn neef. Punt. Je Walla neef? Misschien. Niffo? Misschien. Van je nek. Oké, kom op. Waarom duurt dit zo lang? Power Stars, ja, ik weet het. Ja, Domes, Galaxies, ik weet het. Ik weet hoe werking deze gaming. Hoe moet ik zo ooit weer dat gaan? Ik kan wel met een als het zo gaan doen. Je weet dat hij bij mij ook dat doet, hè? Dat je door. Ja, maar jij bent al verder. Jij bent al in de eerste. In de eerste level, toch? Nou, daar ga ik nu mee beginnen. Ja, hier. Ik nog niet. Jij nog niet. Hier. Ja, oh, gaat hij nog meer lullen? Welkom, dit is de Dome. Ja, wij willen je alles uitleggen wat je al weet. Oh. Je bent ook aan het doen voor de memes, maar dat doet hij niet. Oh, ik mag al. What the fuck? We mogen al deze gaming spelen. Oh, gaat hij nog uit? Gaat hij nou serieus uitleggen? Ik bedoel, dit hoefden ze niet uit te leggen. Dit spreekt zo erg voor zich. Weet je het zeker in? Ja. Ik denk dat elke 3-jarige dit nog snapt. Dat je op zo'n galaxy moet klikken om er naartoe te gaan. Ik heb net heel veel tijd gedaan. Hoe is dat? Ja, omdat ik iets ging doen wat niet nodig was. Oké. Oh shit, ik hoop zo dat ik alles nog weet van deze game. Ja, en ik vraag me dus af wat je moet doen om de game te halen, als je snapt wat ik bedoel. Hoeveel sterren? Ja, oh, inderdaad, hoeveel sterren. Want normaal deed ik altijd alles op volgorde, maar dat hoeft natuurlijk nu niet. Nu kan ik gewoon de makkelijke levels uitkiezen. Ja. Je hoeft volgens mij niet eens alle bossen te doen. Volgens mij hoef je niet eens alle wereld te beginnen, geloof ik. Nee, volgens mij niet. Oh ja, je moet een x-aantal werelden wel hebben. Want dan zeggen ze op een gegeven moment, als je een bepaalde wereld hebt uitgespeeld. Of nee, gewoon aan. Nou ja. Als je bij een bepaald iets, dan zeggen ze, yo. Oh, dit is het. Waar is het? Yo, je bent cool en zo. En yo, yoghurt moet je ontdekken. Nou, dat is raar. Wow, wat een haat. Nee. Oh ja, daar, die kan ook. Nou. Hey, één voordeel, ik heb ook tijd verspilling. My friends are ahead, hurry! Ja, dat probeer ik, maar dan moet je wel ook hurryen. Ja, nou ja, dat. Precies dat. Kijk, my landing, snapping en hitting. Ik ben zo slim. Ja, jij wel, ja. Auw. Dat is niet handig. Hoe kan dat nou? Fuck, I did. Where is number 5 in? Gonzo, je hebt hier maar 3 levens, dat is best weinig. Mag ik dat even zeggen? Dat vind ik toch best wel mee. Dat heb je in de meeste Bij Sunshine heb je de 9. Dat is best ja. Wel, ja, maar dat is Sunshine.
Maar ja, dan krijg ik wel snel hits, voor mijn gevoel. Nee! Niet in de gooey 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 goo! Gloomy? Die zit niet in deze game. Gloomy! Net als Seeking, die zit ook niet in deze game. Heel ziek. Lijkt net alsof ik Seeking haat. Ja, joke. Heel ziek vind ik dat. Ja, I'm shaking the shaking PT for me. Piranha is backing. Back alweer. Hoe ben jij bij de backing? Nee, ik bedoel als in backing van back van Sunshine. Sunshine zit toch PT Piranha ook. Ja. Tendering. Doe slinking. Moet de bonentje. Wat een doding. Wat is dit nou weer voor iets? Dit is Mario Galaxionen. Oh, oh, dat is aan leven. Oh, dat wist ik nog niet. Dankjewel game voor het. Oh ja, nou daar had ik dus ook tijd aan gedaan. Dat bedoel ik. Dat was het. Ja. Oh, dan loop ik heel ver achter. Yep. Ik heb ja, jij had ook al de backing. I'm back, back in the New York groove. He's back, back in the New York groove. Hoorde je wat ik zei? Wat? Nog 3 minuten. En een beetje. My scooter. Oké. Oh, leef up. Oh ja, dat krijg je in deze game wel. Dat vind ik zo kut. Je krijgt dus elke keer heel makkelijk levens. Alleen die hou je niet. Ja, dus als jij hem nu save met 1000 levens. 110 voor de Nederlanders onder ons. Dan begin je volgende keer met 3. Of met 5, weet ik het. Met hoeveel je normaal gesproken begint. Ja. Dat is me nog nooit op. Dat komt omdat je in deze game heel makkelijk levens kunt farmen. Waardoor ze dat hebben. Wat heel kut is. Want dan save je hem gewoon niet en dan laat je een switch aanstaan. Alsnog heb ik dat nooit gedaan trouwens. Yo, Piet Piranha? Die is voor jou. Ik heb zo'n staring. Zo'n tweede. Zou ik haast durven zeggen. Oh, moet ik hem wel pakken. Oh, dan moet ik echt heel snel zijn. Hoeveel minuten hebben we nog? Nog 2. Ah, misschien. Als ze niet heel veel gaan lullen. Yo, je hebt 1 ster. Wist je al dat je 1 ster en dan nog even dat 80 keer? Dus anders wist je al dat je 1 ster had. Oh, ik heb 1 ster, dus dat is het. Ja, ik wil zeggen. Oh, misschien is dat niet slim voor tijdredenen. Yo, wist je dat je een ster hebt? Oh ja, als je 1 en 2. Yo. I'm not stooping. Stupiding. Nee. Nee, dat valt mee. Tasty ticket. Tasty. Nou, leuk dat je het lekker vindt. Is dat zo'n big taste? Nee, zo. Big Mac. Is dit fat shaming? Nee. Oh. Oh. Zo. Big shaming dan? Nee, want ik vind Big Mac toch lekkerder dan een Big Tasty. Dus dan is Big Tasty. Oh, ik dacht een Big Tasty meer calorieën en zo bevat. Oh, dat zou best wel kunnen. Alleen, ze hebben allebei Big in hun naam. Dus ik snap er even niet van, is dit Big? Dat snap ik. Ja, oké. Okay. Ik bedoel meer als in. Maar ja. Het feit dat ik iets lekkerder vind, heeft ook niks met shaming van iemand anders. Jawel. Als ik zeg, yo, ik deed niet met Aziaten, dan is het toch. Ja, nee, ik vind Europeanen lekkerder. Nee, ik vind Europeanen lekkerder. Nee, ja, oké, okay, nee. Dat is niet dat je zegt. How to track something uit verbanding. Nee, dit is precies. Het is helemaal niet uit voor banning tracking. Wat? 100 fucking starbabies? Die heb ik niet.
Nou, dat is jammer. Dan moet je die verzamelen. Verzameling. Dat is een Engels. Dat is zo'n Engels. Oh, ben ik weer hier? Dat moet ik niet. Ik weet nooit hoe ik naar boven ga. Welke ding is dat is? Dat is niet naar beneden. Tijd is op. Oké. In ieder geval niet leuk in de gang. Huh? Welke grap? Oh, ja, nee, serieus? Oh. Welke grap? Hij zei van, hoe moet ik naar boven? Toen zei ik niet naar beneden. Was dat hem? Ja. Oh, dat zag ik niet eens als grap. Je gewoon niet eens... Oh, oké, okay, nee, thanks. Leuk. Aardig. Ja, weet ik. Ik ben ook heel aardig. Nou, doe je zo tegen mij? Ik doe zo aardig tegen jou en dan doe je dit. Nou, weet je wat, jij kunt? Dat pot op. Oh, wow. Je weet echt wat je kunt. Dat is wel ziek, King. Nee, die zijn niet in deze game. Kabooming! Oh, dit is zo'n heerlijke game. Want ik mag dat steeds zeggen. Yo, hey, wil je zo'n... Oh, moet je daar 100 voor hebben? Nee, want ik loop veel meer achter. Nee, jawel, ik ben er in dat. Oh, kut. Nee. Kabooming! Ja. Ja, inderdaad. Ik heb 100 sterbitjes. Dat is leuk. Leuk. Zeg je nou een bitch tegen ster? Dat is starshaming. Oh god, verdomme. jij doet het ook aan muziek shaming. Nee, alleen against the current shaming. Ik heb trouwens helemaal niks tegen against the current, alleen het is gewoon leuk om uit te trekken. Weet je wat? Het zou ook niet best zijn als je against the current niet leuk vindt. Dan is er echt iets mis met je namelijk. Sander, hoorde je wat? Oh, dat is. Ja, er is ook iets mis met. Ik doe aan Sander shaming. Shocker. I'm back. Back in the New York groove. Ken je dat? Nee, wil ik het kennen? Jawel. Nee, dat is gewoon zo. Als ik dat vind in de stad. Fly away. Ik bedoel, het is beter dan sommige andere muziek die ik wel eens hoort heb. Zoals duurt te lang, ik sta hier al een tijdje, want ik ben stiekem kut. Ben je gewoon verliefd op een beetje zo. Nee, ik vind het echt een kut nummer. En ik snap ook niet waarom zoveel mensen dat zo mooi vinden. Niemand vindt het mooi, het is alleen maar om jou te kutten. Nou, kijk, kijk, dat moest ik horen, inderdaad. Niemand vindt het mooi, want het is niet. Maar ik ben sowieso niet heel erg van de oplossing. Dat helpt ook. Nee, echt. A new planet in was born in. Ken je dat? Born. Born to be wild. Born. Born to be alive. Oké, dat was veel te veel moeite voor één soort jump. Trouwens, ik ben nog steeds niet uit het leveltje hoor. Voordat je denkt van, yo, gast. Ik ben ook nog steeds met dat level bezig. Je zit in hetzelfde level. Dat is gewoon een lang level. It is in leveling. But I having... I find it lurking? Nee. I having climbing the tilted tower ring. Toch? Dat is op dit kanaal niet toegestaan, Ing. En terecht, Ing. Fortnite, Ing. Oh, dan moet je niet met de nieuwste... clipcompilatie of stream terugkijken. Wat?
Wat ga je... Nou, als je zo gaat doen, dan wil ik niet even met je opnemen. Zo, wat doe ik nou weer fout? Ja, je zegt dat ik Fortnite speel. Weet je hoe grote belediging... Weet je hoe grote belediging dat voor mij is? Nee, dat blijft. Ik snap het wel, hoor. Nou, het is wel terecht. Het snapt in ieder geval. Nee, ik zat... Ik zat Super Seduce te spelen. Prachtgamepie. Of zoals sommige mensen het noemen, en dat is ook terechter, Women Assault Simulator. Echt hoor. Maar, en op een gegeven moment zat ik zo'n leveltje te doen. En ik kon kiezen waar we over gingen praten. En ik had Osama Bin Laden, Donald Trump en Fortnite als keuze. Dus ik ging voor Fortnite, want haha, gamer, haha. En toen werd het gewoon heel awkward, want de chick die wist niks van Fortnite. Logisch. Welke chick wil nou iets van Fortnite weten? Wie wil er überhaupt iets van Fortnite weten? En... Die zijn crazy. Crazy. Oké, nee, maar... Dus... Ja, dat was eigenlijk de hele grap. Oké. Uitgeleid. Of de hele anekdote. Maar Sandering, ben je klaar met je leveling? Bijna. Oh! Hey! Gozer! Hallo! Mario. Laten we eventjes zo doen dat jij doet wat ik wil dat jij doet als ik het je vraag. Kijk, Milan, jij bent mijn tegenstander. Ik snap dat jij het niet wil, maar laat Mario even voor zichzelf sissen. Hij is strong, independent man. Male. Alpha male. Zou ik haast durven zeggen. Heeft hij rode ogen? Jezus, wat is echt grap. Maar je moet wel lachen. Hij is wel boos. Is het een Paris? Hou op. Daar word ik agressief van. Oeh, die had ik bijna in één keer. Bijna één. Ik vind deze sterrenpakking nog niet al te makkelijk in. Nee, dat klopt. Daar had ik ook best wel moeite mee. Ik had hem zo net bijna in één keer, maar toch. Maar toch niet. Nee. En drie keer. Goed genoeg voor mij. Kaboom, you got a starring. Wow, dat was een spel. Dat was een spelfout, twee keer. Ze hadden you got a star. Volgens mij heb ik per ongeluk toch de Nederlandse versie. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je dit nou een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Vind je Sander vermoeiend? Dan heb je vast al een duimpje omhoog gedaan. Ga naar zijn kanaal om meer vermoeiendheden te vinden. En dan zie ik je graag op een volgende aflevering. Ik word er heel blij van. Amigos.